waterkant. Let's go! Morgen wordt de eerste dag dat ik mijn feedermateriaal ga testen. Maar voordat het zover is, moet ik eerst een voertje maken. Daarvoor heb ik nodig kattenbrokken, roggebrood en een koffiemolen. Het eerste wat ik doe, is de kattenbrokjes malen. Als dat gelukt is, heb ik de perfecte toevoeging voor mijn basisvoer. Samen met het roggebrood kneed ik dit straks tot een smeuïge massa. En hoe dat er precies uit komt te zien, zie je morgen aan de waterkant. Als je goed kijkt, zie je dat er tussen de kattenbrokjes brokjes met een gaatje zitten. Nou, die ga ik eruit halen. Die brokjes met gaatjes ga ik gebruiken als haakaas, zoals ik dat al jaren doe. Het effect wat je krijgt is dat je aasaanbieding eerst zweeft, vervolgens langzaam begint te zinken als het brokje zich volzuigt met water, en tenslotte uit elkaar valt. Heel aantrekkelijk. Op stilstaand water gebruik ik al jaren met veel succes de volgende aasaanbieding. Op stromend water ga ik het een klein beetje anders doen. Hoe precies? Dat laat ik je morgen zien aan de waterkant. Voordat we gaan vissen, nog even een klein stukje uitleg over de onderlijntjes die ik gebruik. Ik vis met twee hengels, twee verschillende onderlijnmontages en ook twee verschillende aassoorten. Het enige wat die twee gemeen hebben, zijn de brokjes. Ik laat zo zien hoe. Het nylonlijntje met een haakje 10 krijgt één brokje op de her. Daarna gaat het lusje van de her over de haakbocht en wordt opgesloten met een paar maden. Aasaanbieding 2 bestaat uit een haakje nummer 8 met een line aligner en een her. Hier plaats ik 3 brokjes op de her. En daarna gaat het lusje over de haakpunt. Tot slot komen hier wormen op. Gewoon op de haak. Straks aan de waterkant krijgen alleen de maden een procalvit dip. Ik ga helemaal niets voeren, want ik hoop in eerste instantie dat de geursporen hun werk doen. Voeren kan altijd nog. Eindelijk aan de waterkant. Om een paar uurtjes te gaan proefvissen. Het stroomt nog ook, omdat de waterkering open staat. Dat is mooi. Want ik ben hier vooral om een montage te testen. Al hoop ik stiekem wel wat te vangen. Geen idee of dat hier lukt in deze tijd van het jaar. Of hier vis zit. We gaan het zien. De ingrediënten voor de voerkorfjes liggen klaar. De roggebroodpasta die lekker kleeft. En losse brokjes. En daar zijn de wormen en de maden. Zo, de eerste hengel is beaast. Met een drijvend brokje en 3 maden. Nu nog even het korfje vullen. Ik hoop dat je het kan zien. We gaan eerst maden in.
een heel laagje. En dan top ik het af met een beetje deeg. En dan sluit ik het systeempje. Komt er zo uit te zien. Nou, het krijgt nu zijn vuurdoop. Zo, de tweede hengel is ook behaast. Nu het korfje nog even vullen. Het korfje is gesloten aan de onderkant. Dan gaat eerst de roggebroodpasta erin. Dan een handje brokjes. En ik sluit hem aan de bovenkant met pasta. Die pasta die kleeft tot een dolle. Dus het duurt heel lang voordat dat opgelost is. En dat is precies de bedoeling in die stroming. Nou, tijd om te gaan vissen. Ligt in het water. En de eerste conclusie is dat de driepoot te zwak is naar mijn zin en dat het hier veel harder stroomt dan gedacht. Ik gooi helemaal naar links in, een meter of 50 weg en ik eindig een meter of 10 uit de kant aan de rechterkant. Nou ja, het is niet anders. Ik zit een uurtje te vissen en het voelt een beetje als een valse start. Ik ben speciaal hier gaan zitten omdat het 8 meter diep is. En ik dacht, nou, wellicht dat die vis, vooral de brasem, zich hier verzamelt. Maar ik had er geen rekening mee gehouden dat het zo hard kan stromen. En ik kan me niet voorstellen dat die vis hier energie gaat verspillen. Maar goed, ik blijf nog even zitten, want het is redelijk weer. En ik hoop eigenlijk dat die stroming wat afneemt. Het goede nieuws is dat de korfmontages zich perfect houden. Dat gaat heel goed, zelfs in die enorme stroming. Geen tangles, niks. Nou, ik hoop dat ik nog een vis kan laten zien straks. Het stroomt nog steeds behoorlijk. Ik hoop echt dat het wat minder wordt. Was het weer voor vandaag. Een beetje onhandige stekkeuze, maar dat is niet zo erg, want ik heb alles uit kunnen testen wat ik wilde en ik ben helemaal klaar voor de rivier. Dus de volgende keer zien we elkaar aan stromend water op de rivier. Goeie vangsten en tot ziens!